Bizarre ontwikkeling in besluit over wel of geen AZC in Terneuzen. Raadslid voelt zich niet vrij om te stemmen wat hij wil. De aandacht en de beslissende rol die mij in dit kader zijn toegeschreven, hebben de afgelopen tijd een zware druk op mij gelegd. En verder in deze uitzending. Van der Velde stopt voortijdig als gedeputeerde. En wie schoot op wie in de Van Dishoekstraat? Goedenavond. De gemeenteraad van Terneuzen heeft weer geen besluit genomen over de komst van een asielzoekerscentrum in het oude Neckermangebouw. Dat kwam doordat één raadslid, CDA Rolf Mobach, zich niet vrij voelde om te stemmen wat hij wilde. Hij stemde daarom helemaal niet, waardoor er evenveel stemmen voor als tegen waren. U bent erbij deze keer? Ik ben erbij, ja, dat zie je goed, ja. En weer beter? Ja, gelukkig wel, hè. Dat mag niet te lang duren, zoiets. Wat gaat het worden vanavond? Ja, dat zullen we vanavond zien. U houdt het nog even voor u. Dat laat ik even voor me, ja. Het ging gisteravond over de vergunningverlening voor een AZC in het oude Neckermangebouw. Zo'n 6 weken geleden werd er ook al over gestemd. 15 raadsleden waren toen voor en 15 tegen, dus er was geen besluit. Rolf Mobach zou toen, net als de rest van het CDA, voor hebben gestemd, maar hij was ziek. Tussen toen en nu is er volgens het raadslid zoveel druk op hem uitgeoefend dat hij zich niet meer vrij voelt om te stemmen. De aandacht en de beslissende rol die mij in dit kader zijn toegeschreven, hebben de afgelopen tijd een zware druk op mij gelegd. Ik ben van mening dat mijn directe omgeving en werkomgeving, zowel nu als in de toekomst, geen gevolgen mogen ondervinden van mijn besluitvorming. Ik zal daarom niet deelnemen aan agenda punt 13 en de raad zal naar agenda punt 12 verlaten. Na deze verklaring verliet Mobach inderdaad de zaal. Vandaag laat het raadslid weten dat hij vindt dat raadsleden die moeten beslissen over asielbeleid te weinig worden beschermd door Den Haag. Is hij bedreigd? Daar weet ik niks van, dat zou je aan mezelf moeten vragen. We hebben alles natuurlijk intern goed doorgesproken. Veel met elkaar gesproken, ook externe erbij gehaald om te kijken van hoe zit het nu eigenlijk en wat is wijsheid. Ik denk de uitleg die de man gegeven heeft, dat ik dat goed kan voorstellen. Dat dat in de Nederlandse democratie op deze manier moet, dat is een zware teleurstelling. Dat hoort gewoon niet in Nederland, maar ik snap zijn standpunt wel. Op het moment dat jij gewoon je gezinssituatie in gevaar ziet komen door gewoon je plicht te doen als raadslid. En dat komt gewoon in gevaar, ja, dan snap ik zijn keuze die hij daarin maakt. Ik praat erover verder met politiek verslaggever Marcel de Kranen. Ja, een raadslid dat zich niet vrij voelt om te stemmen, dat is wel ernstig. Ja, zeker, want in een democratie moeten raadsleden zich toch vrij voelen om te zeggen en te stemmen wat ze willen. En zonder last of ruggenspraak heet dat dan. Ja, en als dat om welke reden dan ook wordt verhinderd, dan is dat eigenlijk gewoon een belemmering van de democratische besluitvorming. Ja. Heb jij vandaag nog contact met hem gehad? Ja, eventjes via de app. Hij herhaalde daarin zijn verklaring die hij gisteren voorlas. En hij zei ook het volgende. Het huidige asielbeleid biedt geen houvast en bescherming aan raadsleden die als laatste schakel in het proces de definitieve beslissing moeten nemen. Met andere woorden, Den Haag verzint het asielbeleid. Maar als het op besluitvorming aankomt in de gemeente, dan mogen wij, raadsleden, de klap opvangen. Ja, dan wordt er morgenavond verder vergaderd over wel of geen AZC in Terneuzen. Wat verwacht je daar nou van? Nou ja, gisteren staakten de stemmen alweer bij het eerste amendement waarover werd gestemd. Het was weer 15 tegen 15. Het kan best zijn dat mensen zich in 2 dagen tijd nog bedenken. Ik denk het eigenlijk niet, want het is wel een hele korte tijd. Ik durf eigenlijk geen voorspelling meer te doen. Nee. Nou, en blijf nog even staan, want zojuist werd bekend dat gedeputeerde Dick van der Velde stopt, voortijdig, per februari. Dat is ruim een jaar voordat zijn termijn afloopt. Laten we eerst even luisteren naar een podcast waarin hij zegt waarom dat is. Misschien is het dan goed om even terug te grijpen naar 2019 toen ik begon. Dat was echt een hele klus om ingewerkt te raken en alles tot je te nemen. Alle mensen te kennen, het netwerk op te bouwen. Kortom, dat heeft ook best tijd gevergd. En als je weet dat je na deze periode toch niet nog een volgende periode gaat. En je weet ook dat er inmiddels 2 soorten verkiezingen. 1 is er al geweest en 1 gaat er nog komen van de gemeenteraden. Dan is het misschien wel zo chic om dan te zeggen, misschien is dit het goede moment om het stokje over te dragen in de wetenschap, dat iemand dan nog even de tijd heeft om zich goed voor te bereiden. Ja, dit is een podcast van de provincie, maar die aankondiging komt toch wel onverwachts? Ja, die komt toch wel vroeg, hoor. Want als hij in februari het stokje neerlegt, dan hebben we echt nog een jaar tot de Provinciale Statenverkiezingen. Dus dat is nog een hele tijd te gaan.
Gisteren berichten we over Dick van der Velde dat hij teleurgesteld was dat Zeeland zo weinig geld uit Den Haag krijgt. We dachten nog even, nou misschien is dat de reden dat hij opstapt, maar die podcast is al veel eerder gemaakt, dus dat kan de reden niet zijn, denk ik. Nee, en dan zegt hij daarin dus hij wil zijn opvolger tijd en ruimte geven om een netwerk op te bouwen. Maar is dat alles? Dat is niet alles. In die podcast die door de provincie is gemaakt, zegt hij ook, het is gewoon een hele zware job. Je bent 24 uur per dag, 7 dagen per week ben je gedeputeerde. Ja, de goede man is ook al 67, dus de jaren gaan dan toch wel tellen. Zijn opvolger is trouwens al bekend. Dat wordt Danielle de Klerk, hier in beeld. Zij is nu voorzitter van de VVD-Statenfractie, maar zij wordt dus in februari gedeputeerde. Dankjewel, Marcel. Een kettingbotsing met 7 auto's vanmorgen op de A58. De snelweg was daardoor een tijdje afgesloten vanaf Middelburg tot aan Goes. Het ongeluk gebeurde rond 8 uur. 7 voertuigen botsten op elkaar. 1 daarvan sloeg over de kop. Voor zover bekend raakte niemand gewond, was er alleen blikschade. De allerlaatste oude hoogspanningsmasten in de zak van Zuid-Beveland zijn afgebroken. Vanwege de nieuwe hoogspanningslijn tussen Borselen en Rilland zijn deze overbodig. Dit is de laatste die naar de vlakte gaat. Gaan ze eraan beginnen? Ja, ze gaan de moeren losdraaien, denk ik. We krijgen wel meteen een glimlach op hun gezicht. Ja, kun je beriepen. Vakwerkmast 385 staat in zijn achtertuin midden in de wijngaard. En dat is geen pretje. Als het mistig is, dan knettert hij. En als het hard waait, dan horen ze fluiten, joelen, zeg maar. Dus dat is gewoon lekker als dat weg is. En daarom klinkt dit geluid hem als muziek in de oren. Vindt hij dit een dag om nooit te vergeten. En dat moet gevierd worden. Dus ja, ik kan het niet sturen. Als hij gaat, dan gaat hij. Nou, heb ik niemand geraakt? Volgende week beginnen de werkzaamheden voor het weghalen van de masten bij Rilland. Dat duurt tot volgend jaar december. Daar ga je, jongen. Hè? Voor een schietpartij in de Van Dishoekstraat in Vlissingen zijn celstraffen tot 8,5 jaar geëist. Er werd minimaal 6 keer geschoten die dag in augustus vorig jaar bij een huis waar op dat moment een kinderfeestje bezig was. Een jonge vrouw raakte gewond aan haar been. Bij de schietpartij aan de Van Dishoekstraat in Vlissingen werd over en weer geschoten tussen 2 partijen. Een familielid dat toevallig ook op de stoep staat raakt gewond. Het Openbaar Ministerie spreekt van Wild West-taferelen op klaarlichte dag. Later die dag worden in Rotterdam 3 mannen aangehouden op verdenking van hun betrokkenheid bij deze schietpartij. De schietpartij is het zoveelste schietincident in 2024 en snel daarna besluit de burgemeester van Vlissingen een veiligheidsrisicogebied in te stellen, waardoor de politie preventief mag fouilleren. En dat veiligheidsrisicogebied is nog steeds van kracht. Bij de rechtbank in Middelburg is verslaggever Rick Bolts. Ja, Rick, gisteren was ook al een deel van deze zaak. Waarom is dat niet gewoon in 1 keer? Ja, er is bij deze schietpartij natuurlijk over en weer geschoten. Dus dan heb je aan beide kanten verdachten, aan beide kanten ook familie. En die wilden ze liever niet met z'n allen in 1 zaal hebben. En daarom is er dus voor gekozen om dat over 2 dagen te verspreiden. En is nou inmiddels al duidelijk wie precies op wie heeft geschoten? Ja, dat is er net afhankelijk van aan wie je het vraagt. Als je het aan het OM vraagt, die zeggen ja, door een 31-jarige man is in ieder geval 2 keer geschoten. Dat heeft die man zelf ook toegegeven en daarom eiste het OM gisteren 2 jaar cel tegen hem. Dan heb je nog de andere kant van de schietpartij, dat werd vandaag behandeld. Daar eist het OM 7 jaar cel tegen een 24-jarige jongen uit Vlissingen. Volgens het OM heeft hij in ieder geval 5 keer geschoten. En daarnaast vervolgt het OM hem ook nog eens voor het bezit van 6 vuurwapens. En er komt er nog 1,5 jaar cel bij en dan kom je op die 8,5 jaar cel. Wat zeiden de advocaten erover? Nou, de advocaat van die 31-jarige man die zegt ja, mijn cliënt kon niet anders. Hij was in gevaar en dus schoot hij terug. En daarom zou hij moeten worden vrijgesproken vanwege zelfverdediging. Dan heb je nog die 24-jarige jongen. Ja, de advocaat daarvan die trekt eigenlijk heel veel verklaringen in twijfel. En die zegt van ja, er is bewust een verkeerd verhaal opgehouden. Er is zelfs gelogen. En dan blijft er eigenlijk geen vuurwapen meer over wat aan die jongen gekoppeld kan worden bij die schietpartij. En dus moet hij worden vrijgesproken. Nou had de rechtbank ook nog een boodschap voor de mannen. Wat werd er gezegd?
Ja, dat klopt. De rechtbank zei niks over wie er nou precies op wie geschoten zou hebben. Dat is natuurlijk voor het vonnis. Maar ze zeiden wel, ja, dit is nou het resultaat van al die vuurwapens die in Vlissingen rondzwerven. De rechter zei letterlijk, dit is dus de ellende die gebeurt als mensen met vuurwapens gaan lopen schieten. Als jongetjes met vuurwapens gaan spelen. Het leven van mensen die er niks mee te maken hebben, dat ligt overhoop. Nou, nu is het in ieder geval nog even wachten op de uitspraak. Die komt op 10 december. Dankjewel, Rick. Van noodwoning tot nationaal erfgoed. 45 houten huizen die na de watersnoodramp van 1953 aan getroffen gezinnen werden geschonken, zijn vanaf vandaag officieel Rijksmonument. De karakteristieke huisjes werden destijds geschonken door landen als Zweden, Noorwegen en Finland om Zeeland er weer bovenop te helpen. Door de huisjes te bestempelen als een Rijksmonument blijft die geschiedenis voortleven. Wij hebben het gekocht van mijn schoonouders, die woonden erin. En daarvoor woonden de opa en oma van mijn man erin. En die hebben hem inderdaad na de watersnood geschonken gekregen. Wat hebben die verteld over die geschiedenis, hoe dat toen zo is gegaan? Nou, eigenlijk is daar heel weinig over verteld. En dat is net als hoe het met de ramp gegaan is. Daar wordt weinig over gesproken. Maar vandaag zijn de woningen het gesprek van de dag. Ze krijgen een beschermde status als symbool van solidariteit en veerkracht na de ramp. Het is heel belangrijk dat dit ook altijd herinnerd blijft. En ook zeker de woningen die als gift zijn geschonken, vind ik eigenlijk dat je die dan ook niet weg mag halen. Dan laat ik het zien. Zo. Ons huis heet Zandfjord. En daar hoorde dit schilderij bij. Wow. Ik zal het even laten zien. Er staat ook echt op dat het geschonken is door het Rode Kruis in Noorwegen. Het zijn echt Noorse woningen deze. Dus wij denken zelf dat dit dan de fjord is waarnaar het huis vernoemd is. Of het gebied of dorpje, dat moeten we nog uitzoeken. Dus, ja. Het besluit is overigens nog niet definitief. Er kunnen nog zienswijzen worden ingediend. Over een half jaar zijn de geschenkwoningen naar verwachting voor 100% Rijksmonument. Zonnige periode, vandaag ook wat sluierwolken. De temperatuur kwam uit op 15 à 16 graden. Morgen neemt langzaamaan de bewolking toe. In de middag en avond kan wat regen vallen. De temperaturen liggen wat lager. En de dagen erna zijn we ook nog niet van die regen af. En volgens het KNMI is er vannacht kans om het noorderlicht te zien in Zeeland. Het moet dan wel helder zijn, onbewolkt. En als het tegen middernacht helder is, dan kun je een poging wagen, zegt de sterrenwacht. Ga dan op een donkere plek staan en blijf een poosje kijken, want je ogen moeten even wennen. Succes! En heel graag tot morgen bij een nieuwe Zeeland Nu. Fijne avond.